Een heel goedemiddag allemaal en fijn dat je nog altijd kijkt naar Studio TVL. Ja, we zijn al enkele weken heel nieuwsgierig naar jullie mooiste fietsplekje in Limburg langs het fietsroutenetwerk. Er zijn er natuurlijk heel veel mooie plekjes. Maar jullie kunnen dus jullie favoriete plekje doorsturen via de website toerismelimburg.be. Zo krijg je sowieso een gratis fietskaart en je kan misschien ook nog wel in de prijzen vallen. En er is iemand die dat gedaan heeft en ons een mooie foto heeft doorgestuurd. En dat is Guy Vijgen uit Borgloon. Heel goedemiddag. Goedemiddag. Fijn dat je erbij bent, Guy. Dank u wel. Samen op de fiets. Fiets je vaak? Nu en dan. Ik moet zeggen, ik ben geen verwoede fietser, Nee, maar wel, dus wel eerder wandelaar. Wandelaar, dat mag ook natuurlijk. Hè. Ja, Dus ja. mooie fietsplekjes, mooie wandelplekjes, die staan elke dag centraal hier bij Studio TVL. Nu, jij hebt een hele mooie foto ingestuurd. Laten we eens even kijken. Dat is deze foto. Een heel apart kunstwerk toch wel, hè? Ja, dat kan je wel zeggen. Dus dat kunstwerk is dus ontworpen door een architectenduo, Gijs van Varenberg, Ja. die dus een opdracht van Z33 dus een kunstwerk maakte om in het landschap te plaatsen. Want daarover gaat het eigenlijk, hè, kunst in het landschap. En dus daar zijn twee elementen. Dus je hebt het kerkje zelf natuurlijk en je hebt het landschap. En het kerkje is een gebouw dat bepalend is voor het landschap rondom Borgloon in het land van Lonen. Want jullie weten, het landschap is zeer glooiend, zeer heuvelachtig. Je hebt daar hele mooie vergezichten en zo zie je dus waar je ook kijkt altijd kerktorens rondom je heen. Ja. En vandaar dus de keuze voor een kerk. Ja. En waarom is die kerk precies zo opgebouwd dat je er doorheen kan kijken? Is dat, Dat is dus een aspect dat men erbij genomen heeft. Dus het is dubbel in die zin dus dat het kerkje, het gebouw, het kerkje op zichzelf is herkenbaar. Omdat wij herkennen een kerkje, dat is in ons cultureel geheugen eigenlijk. Klopt, overal zijn kerkjes. Ingegrift eigenlijk. Maar langs de andere kant, het staat in het landschap, zo'n kerk. Maar als je er dus van op een afstand naar kijkt, dan lijkt het precies op te lossen in het landschap. Ja. En zoals je het hier op de foto ziet, inderdaad, dat is van op een afstand, dan zie je dus, je herkent het kerkgebouw sowieso, maar je kijkt er doorheen, het lost er bijna in op in het landschap. Ja. En je hebt ook een aparte kijk als je het van verder ziet staan of als je er Ja, dichtbij inderdaad. staat. Dus als je dichtbij staat, dan sta je voor een volume, een massa. Maar als je er verder vanaf gaat en bekijkt, dus dan zie je alleen de lijnen, de binnen- en de buitenlijnen en ervan en de rest lost op eigenlijk. En is dat een bekend kerkje? Kent iedereen die van Borgloon is kent dat kijk, kerkje? men heeft als voorbeeld genomen een kerkje uit de omgeving. En daaraan kan je vele kerkjes uit de omgeving herkennen. Het is namelijk, het voorbeeld was het kerkje van Kuttekoven. Ja. En daarop heeft men zich geïnspireerd. En dus dat heeft men dus daar zo uit staal opgetrokken. Ja, het is een stalen kerkje eigenlijk. Ja, het zijn dus honderden op elkaar geplaatste gelaagde staalplaten. Ja, toch wel de moeite eigenlijk, hè? Ja, en je kan er doorheen kijken als je er ook vlak voor staat, want ze liggen op elkaar. Vandaar ook dat de naam van het kunstwerk is Reading Between the Lines. Ja, je, dus kan tussen de lijntjes lezen. Je kan dat letterlijk opvatten, maar je kan ook figuurlijk tussen de lijnen lezen wat allemaal de betekenissen ervan kunnen zijn. Hè? Heel mooi symbolisch kunstwerk. Hè? En zijn er veel mensen die dat plekje aandoen? Heel veel. Ja? Want kunst in het landschap houdt toch wel een zeker risico in. Want er zijn altijd mensen, wandelaars en zo, die daaraan voorbij gaan onverschillig. Hè? Maar dat is juist nu niet het geval. Ja. Er komen heel veel mensen daar naartoe en die komen er langs wandelen. En dat is voor velen ook een rustpunt tijdens een wandeling. Ja. Want daar staan rustbanken. Kinderen kunnen er rondlopen, los spelen en zo verder. Het is een open weide. Fantastisch. Ja. Ja, zeer goed. Guy, ik vond het heel fijn dat je erbij was en dat je een foto hebt ingestuurd. Dank u wel. En sowieso kunnen jullie ook nog altijd je foto insturen. Doe dat zeker op de website toerismelimburg.be. En stemmen op de foto's die al ingestuurd zijn kan natuurlijk ook. En dan maak je kans op zeer mooie prijzen.